Hoi, ik ben Ilona en het is vandaag woensdag 28 februari 2024. Gisteren heel veel gedoe gehad met YouTube, waardoor mijn live ook niet door kon gaan. Ik heb besloten om vanavond een live te geven om 7 uur. Dus niet 7:30, maar 7 uur. Want als het goed is, gaat vanavond Keinpa ook live om 8:30. En dan is mijn live eigenlijk net klaar en dan zitten we niet in elkaars vaarwater. Dus om 7 uur, ik kijk wel even wie er is, wie erbij kan zijn en wat voor vragen er gesteld worden. Dus kijk gewoon even hoe dat gaat. Misschien is het wel een hele korte live, dat kan natuurlijk ook. Morgen om 4 uur doe ik weer een spirituele live. Ik kan gelukkig nu weer overal in. En ik wil ook nog even bedanken voor de mensen die even goed nog, want ik had dus blijkbaar wel een link kunnen plaatsen en daarna kon ik er helemaal niet meer in. Dus er zijn nog wel mensen met elkaar in gesprek geweest. Hopende dat ik er doorheen zou komen, maar helaas dat is dus niet gelukt. En ik wil ook nog even Nico bedanken voor zijn meditatie. Dus dank jullie wel. En iedereen die er even goed nog bij probeerde te zijn, dank jullie wel. Hopelijk lukt het vanavond dat jullie erbij kunnen zijn. En dat waren de huishoudelijke mededelingen. Ik ga in deze video kijken naar de maand maart 2024. Vrijdag is het 1 maart. Het is natuurlijk schrikkeljaar, dus we hebben een extra dagje morgen. 29 februari. Ik wilde toch even gaan kijken naar de energie van maart alvast. En ik heb ook echt het gevoel dat ik flink moet schudden. Dus volgens mij wordt het een maand waarin dingen flink door elkaar geschud worden. Kijken wat de energie is. Als eerste, pentakels 2. We hebben de magier. En bekers 2. Dat is de energie voor maart. De blokkades, pentakels 9. Ridder van zwaarden. En de geliefde. Dat zijn de blokkades, de uitdagingen. Het advies, staven 7. Staven 8. En de koningin van bekers. En als laatste het einde van maart. Zwaarde 5. Pentakels 8. En als laatste kaart staven 9. Dus ik denk dat het best nog wel even pittig zal zijn aan het einde van maart. Ik denk ook echt dat er heel veel gaat gebeuren. Maar goed, dat zeg ik al een tijdje. Maar goed, er gebeurt ook heel veel. Dus dat is niet dat er niets gebeurt. Er gebeurt genoeg in de energie en ook in allerlei dingen buiten ons. Dat zien we ook overal terug. Dit is de energie, dit kunnen we verwachten. Dus ik denk dat er ook meer heling zal komen. Meer krachtigere dingen naar buiten komen. Ik heb ook het gevoel dat over iets steken. Ik weet dat er mensen zijn van, ze hebben nu dat onderzoek natuurlijk naar voren geschoven. Maar dat zijn zeldzame bijwerkingen. Uiteraard zetten ze dat er neer. Maar het feit dat ze er aandacht aan besteden is al belangrijk. Het is dat drip drip, zoals ze dat noemen. Het zijn druppeltjes die dan de stukjes die op hun plaats mogen vallen. En het is nu wel naar buiten gebracht, waardoor mensen daar ook over na gaan denken. Want dat komt dan weer in het collectief terecht. En de volgende keer kan het weer even, die beerput, even groter open. Want mensen beginnen dat nu te zien. Ze worden ermee geconfronteerd. Alles gebeurt in doses. En natuurlijk gaat de media er nog een draai aan geven. Het zeldzaam komt bijna niet voor. Maar als mensen in hun omgeving zien hoe vaak het voorkomt, dan gaat er bij hun ook wel eventjes een belletje rinkelen. Sommige mensen niet, maar bij een heleboel mensen wel. En daar gaat het om. En de volgende keer kan er weer meer naar buiten worden gebracht. Het gaat om het laten zien. En het is in fases gebeurt dit. Dus ik denk dat we deze maand daar meer van dit soort dingen gaan zien. Ook over de steken, dingen die naar buiten komen, ook over beleid. We zitten nu echt in al die corruptie, alles komt naar buiten toe. Ik zie ook heling, want ik heb hier ook twee tweeën, dat dit gaat om de balans. En ik denk ook dat het misschien nog een wat luchtigere maand wordt dan we zo kunnen verwachten. Hoewel aan het einde van de maand zitten we in pittige energieën. Maar er is iets. En wat licht komt nu ook weer terug. Hè? Lente komt ook in maart natuurlijk weer terug. Het wordt allemaal wat rustiger, wat soepeler. Ik heb het gevoel dat die energie wat lichter wordt. In ieder geval voor de mensen die hier bewust mee bezig zijn. En die ook bewust met energie werken. Dus ik denk dat dit een hele goede maand is om jezelf ook neer te gaan zetten. Steeds meer. En heling kan er plaatsvinden. Maar dit is in de buitenwereld zullen we meer balansdingen zien. Dus dingen komen wat meer in balans. Maar er komen ook krachtige dingen naar buiten. Wat de kans geeft aan mensen en de mensheid om te helen.
mensen dat aanpakken of niet, is helemaal aan ieder van ons. Dat zeg ik ook altijd, want we kunnen iemand niet dwingen. Ik denk dat iedereen van ons dat wel heeft ondervonden. Dat gaat gewoon niet, want ze kunnen jou ook niet dwingen. En daarmee zeg je eigenlijk al, of laat je, kun je eigenlijk al zien dat je de ander ook niet kan dwingen. Dus ik denk dat deze maand heel krachtig zal zijn. Ik denk dat we heel wat stappen gaan zien en dat er heel wat schaakzetten worden gezet. Zo zeg maar, het schaakspel. Dat heel krachtig zal zijn en dingen zal openen. De uitdagingen is Pentakels 9, is de Ridder van Zwaarden en de Geliefde. Dus de uitdaging voor jezelf, maar ook voor de mensheid nu, is om onafhankelijk te worden. Echt die onafhankelijkheid op te zoeken. Eigen pad te gaan. De Ridder van Zwaarden, het kan heftig zijn. Dat zal een uitdaging zijn. De energieën worden heftiger, want ze raken in paniek. Dus ze gaan steeds vreemdere dingen naar buiten brengen. Vandaar ook dat je nu ook in de politiek wereldwijd in allerlei landen de raarste dingen voorbij ziet komen. Dat is allemaal mensen nog wakker te maken. Een paniekactie, paniekvoetbal. En het gaat erom de uitdaging om vanuit ons hart voor dingen te gaan kiezen. Dat we echt vanuit ons hart keuzes maken. En ons niet van de wijs laten brengen door allerlei dingen van buiten. Door overheden of gemeentes die met iets komen. Of netbeheerders dan. Die gisteren dan met het idee kwamen om die laadpalen te stoppen tussen 4 uur 's middags en 9 uur 's avonds. Ze gaan nog gekkere dingen doen. Wees daar ook op voorbereid. Het zal nog heftiger worden. Zeker met het Ridder van Zwaarden. Maar ik heb wel het gevoel dat dit de uitdaging ook is om heel goed bij jezelf te blijven. Te aarden, goed voor jezelf te zorgen en richt je op jezelf. Dan kan je ook echt keuzes vanuit je hart maken. Dus dat zal een grote uitdaging zijn. Zeker ook voor de groep mensen die hier helemaal niet mee bezig zijn. Die zullen juist helemaal geconfronteerd worden met een heleboel stukken in hunzelf. Maar ook in de buitenwereld. We zijn aan het opschonen. We zien het ook aan alles. Ik voel het ook zelf in mijn eigen processen. Ik merk het ook natuurlijk in mijn consulten die ik doe. Mensen komen zichzelf nu ook tegen. Stukken waarvan ze dachten dat dat al weg was, komen nog terug. Het is nu het echte opruimen. En het kan er heftig aan toe gaan. Zeker met de Ridder van Zwaarden. Dus het zal sowieso. Het is een maand om echt dat je in je kracht kunt gaan staan met de magier. Er zijn een heleboel mogelijkheden nu. Het is alleen aan ons, aan ieder van ons, om keuzes te maken vanuit ons hart. Om te helen en er echt te gaan staan. Nou, dit is eigenlijk het advies. Staven 7, staven 8 en de Koningin van Bekers. Het advies is gewoon sta voor jezelf. Je staat vele malen sterker dan je denkt. En ik denk dat dat nu ook steeds meer bij de mensen die hier natuurlijk een hele tijd mee bezig zijn ook te voelen is, te ervaren is. Misschien dat ze juist mensen tegenkomen die gelijkgestemde zijn. Het kan ook dat juist mensen die eerst heel afwijzend waren naar je nu meer opening hebben om erover te praten. Mensen beginnen steeds meer te begrijpen dat er iets aan de hand is. Dus ik denk dat mensen ook steeds meer tot elkaar komen. Maar sta gewoon in je eigen kracht. Dat is echt het advies. Je staat vele malen krachtiger dan je denkt. Vele malen krachtiger. Zeker nu met alles wat er naar buiten komt. Het valt niet meer te ontkennen. Het valt ook niet meer onder het tapijt te schuiven. Er zullen ook heel snel dingen gaan gebeuren. Dus hou ook daar rekening mee om goed voor jezelf te zorgen. Goed in je kracht te staan. Dat er snel dingen kunnen gaan gebeuren. Dat het in één keer een drukte is. Dus creëer voor jezelf ook die rust. Creëer voor jezelf ook die plek om stevig te staan. Het valt een beetje samen ook met de uitdagingen. Je eigen gang gaan. Pentakels 9. Je eigen pad volgen. En we hebben de Koningin van Bekers. Contact maken met je emoties. Echt contact maken. Dat is het advies. Contact maken met je ziel, met je intuïtie. Meer dat we onszelf meer gaan zien als spirituele wezens in een menselijke ervaring. In plaats van dat we alleen maar onszelf als mens zien. En dus beperkt zijn in wat we kunnen voelen en ervaren. Dat is nu ook heel belangrijk. Dat is ook een advies om echt ook met die spirituele kant te gaan werken. Fysiek is ook belangrijk. Jezelf krachtig neerzetten. Maar ook juist de intuïtie, je ziel, contact maken is nu ook heel belangrijk. En dingen gaan heel snel veranderen en gebeuren. Staven 8 geeft altijd snelheid aan. Dus ik denk ook dat deze maand er heel veel energetisch aan de gang zal zijn. Maar dat we dat ook terug gaan zien in de buitenwereld. En als laatste, dus een einde. Het einde van maart. Zitten we in zwaarde 5, pittige, grimmige sfeer. Pentakels 8 is hard werken.
En staven 9 is eigenlijk oude pijnen die omhoog kunnen komen. Angsten die nog omhoog kunnen komen. En ik denk ook wel dat het eind maart best heel heftig aan toe zal gaan. Of in ieder geval dat het er heftig uitziet. We zien het al, we weten het eigenlijk al. Maar het is heel belangrijk om dat te realiseren, dat er hard gewerkt wordt. Een heleboel dingen worden nu in gang gezet en het kan soms slechter uitzien dan het daadwerkelijk is. En soms moeten we ook even 2 stappen terug doen om dan 4 stappen vooruit te doen. Dat is dat schaakspel, dus hou vertrouwen. Verlies je vertrouwen niet, want het kan soms echt aanvoelen alsof het eindeloos duurt en er helemaal geen einde aan komt en het gaat maar door. En dan kan je de moed verliezen, de hoop verliezen. En het is zo belangrijk dat je gewoon vertrouwt dat dit proces in gang gezet is. Werk met je eigen stukken, dat is het allerbelangrijkste. Dat is wat wij hier horen te doen. Grote ontwaken. Het gaat om het ontwaken van de mensheid. Dat we onze eigen stukken aanpakken, zodat we ook niet meegesleurd worden in al die negatieve energieën die nu loskomen, die nu steeds zichtbaarder worden. De poppetjes die in paniek van alles en nog wat eruit kramen. Val er niet voor, maar het zal pittig zijn eind maart. Ik denk dat we best in een hele heftige energie zitten. Maar er wordt hard aan gewerkt om het een andere richting te geven. Tenminste, dat is mijn gevoel daarbij. Dus ik denk dat deze maand zeker, het zal een pittige, heftige maand zijn. Aan het einde van de maand voel ik ook dat er wat giftige dingen komen naar buiten. Zeker met deze kaarten. Gemene dingen. Het wordt steeds zichtbaar hoe er gerommeld is in al die zaken. Politiek, juridisch, in Hollywood, muziekindustrie. Al die dingen komen nu steeds meer naar buiten. Dus het kan echt voelen alsof alles in elkaar gaat vallen. Zeker als je hier niet bewust van bent, kan het heel schokkend zijn. Maar ook voor de bewuste mens is het belangrijk om niet weg te zakken in oude pijnen. Denken dat het allemaal verloren is. Vooral mensen die natuurlijk connectie hebben met Atlantis kunnen het gevoel hebben dat het allemaal hopeloos is. En dat het toch allemaal in elkaar stort zoals dat gebeurde in Atlantis. Doorvoel dat. We mogen nu ook die oude pijnen uit oude levens doorvoelen. Heb vertrouwen dat het goed komt. Dat is nu zo belangrijk. Kies je eigen pad. Daar gaat het nu ook om, zodat we in onze kracht kunnen gaan staan. Want deze maand, maart, is ook een hele krachtige maand. Ik denk ook echt dat er ook dingen naar buiten gaan komen die juist de bewuste mensen steeds meer in hun kracht gaan zetten. En waardoor het ook makkelijker wordt om voor jezelf te gaan staan. Dus ook naar omgeving toe, naar familieleden toe. Want er is natuurlijk heel veel gebeurd op dat terrein. Een heleboel mensen zijn ook familie kwijtgeraakt door alles wat er gebeurd is de afgelopen 4 jaar. En je zal gunstiger staan. Doorvoel dat ook gewoon en blijf ook voor jezelf staan. Geef daarin ook niet toe of wat dan op wat. Op geen enkele manier, hoewel ik het gevoel heb dat de mensen die heel bewust hiermee bezig zijn, absoluut geen centimeter hebben toegegeven. Dat is precies waardoor er natuurlijk ook heel veel scheuren en breuken zijn ontstaan in familie en omgeving. Maar ik heb het gevoel dat er nu een opening komt. Focus je echt op jezelf. Volg je eigen pad. Laat je niet ontmoedigen. Dat is wat ze willen. Ze willen je ontmoedigen. Ze willen ons weer meesleuren in die negatieve lage trilling. Dat is nog het enige wat ze hebben. Ze hebben onze energie nodig om te creëren. Dus realiseer je dat ook. Dat zodra wij niets meer aan hun geven, dus die energie voor onszelf gaan gebruiken om zelf dingen te manifesteren, ja, dan zitten zij zonder en kunnen ze geen kant op. Nou ja, sowieso heb ik het gevoel dat ze evengoed al geen kant op kunnen, maar het proces zal dan ook versneld worden. Dus hoe meer wij vertrouwen hebben, hoe hoger onze energie is als mensheid, als mens zelf, hoe sneller we ook door dit proces komen en hoe beter je ook door dit proces komt, omdat je niet meer zo geraakt wordt, je wordt niet meer gemanipuleerd en je kunt gaan creëren, want de energie is nu steeds hoger. En ik zie het zelf ook, ik heb dit ook al vaker benoemd, dat dingen zich steeds sneller gaan manifesteren. Steeds sneller. Dus het is belangrijk dat je je wel focust op wat je wil, in plaats van dat je gaat focussen op wat je niet wil en waar je bang voor bent en wat je onderuit haalt uit je kracht. Dus maart, pittige maand, maar we zitten nu gewoon in een pittige periode. Maar gewoon een maand om echt ook in je kracht te komen, ook te helen. Heel belangrijk een nieuwe balans te vinden. Er zal nog heel veel naar buiten gaan komen, maar zeker als je sterk staat, je eigen onafhankelijke pad kiest, zal dat je steeds minder gaan raken. En dat zal belangrijk zijn, want daarmee kunnen we natuurlijk ook mensen opvangen die wel net beginnen te realiseren dat er van alles aan de hand is, maar nog niet in staat zijn om het helemaal goed te plaatsen. Uiteraard kijk gewoon voor het openstaan, dat iemand ook echt open staat.
En zorg goed voor je energie, want dit is eigenlijk ook je eigen energie neerzet, bescherming van je eigen energie. Je hoeft niet iedereen te helpen, daar ben je ook niet voor. Focus je op jezelf en dan zie je vanzelf wel wie er naar je toe komt en wie je kunt ondersteunen. Dat wilde ik nog even meegeven. Hopelijk tot vanavond, 28 februari woensdag, 7 uur 's avonds. En anders tot de volgende video. Dag!